Hoppakee. Waarom? De muziek weer leuk. Ik zie al wat zo mooi in weer een beetje op de maat. Wat was dat? Bij de heupen. Ja, maar de heupen zie ik wat te ouwen. En toen, ja, dat vong de speaker wat op. En die zei, kom op wagen, laten ze wat zien. Ja. Ja, en toen deed ik het even. Ik ben helemaal viraal en nu had hij bijna 16.000 likes. Ik had het net verwacht. Ik zat overal op TikTok mijn huid voorbij komen. Ja, dus als de Hinders niks meer willen, dan maar... Ja, maar dan maar op doen we Ja? Ja, maar dan zal ik toch wel wat beter in shape, maat. Wat vind je de reacties van Orenmeeske? Want ja, de Hinders zijn natuurlijk wel het belangrijkste op de Hinderskeuring. Ja, maar ik denk uiteindelijk doen ze het meeste applaus krijgen. Dus de reacties zijn goed. Er zijn altijd mensen die zijn, ja, keer het wel als je zo'n professionele stal hebt. Maar ik denk dat je een lal zit erbij hebt te kennen. Ik denk dat dat belangrijk is. Ja. Wat nou weer gebeuren, we hebben een handelsdag. En het is wel zo dat alle muziek is hoe we de doen kunnen beginnen. Dus dat is wel heel leuk. Ja, op TikTok zeg ik, de skam is een beetje voor die heid, maar ik wil een beetje grutsk. Ja, hij is gewoon gezellig en grappig en dat vind ik wel leuk om dan hij te hebben. The one and only. The one and only. Arthur.